Het is carnavalsmaandag 2024. We zijn hier live bij de optocht van de kevers uit Kessel. Er komen zo'n 20, 30-tal groepen en wagens voorbij. Ik zou zeggen, geniet hier van de optocht, want er komt heel wat shows kijken. Het is druk vandaag in Kessel bij de optocht en dat is niet verrassend. Het is heerlijk weer. Het zijn de schoon zunke en mensen zijn massaal uitgelopen om de optocht hier bij te wonen, om mij te kijken. Om er showfeest van te maken, straks in de tent in Kessel. En vooraan, zoals ieder jaar, het veer met op de jeugdprins en de jeugdprinses. Dit jaar zien dat Stan en Jolie met de spreuk met Jolie en Stan voorop. Het deze vierstand op een kop. Dan zien we nummertje 2, die stond ingeschreven als koningskoppel. En ze zien op zoek naar veren. En in dit ervaring sturen ze 2 en ze solliciteren naar veren. En daarachteraan de boerenbroeloft van 2024 hier in Kessel. Die is al een prachtig paar. En ik vind het altijd super wonderenswaardig dat zo'n groot paard, dat het geen last heeft van al de muziek die hier voorbij komt. Zoveel muziek, zo hel. En die paarden die lopen gewoon gedecideerd de optocht door. Dat is geen enkel probleem. En kijk eens, er wordt nog het einde lang uitgedeeld. Ik dacht dat zijn shotjes, maar het zijn shotjes nootjes van de borrelboeren. Ja, dan huurt dat natuurlijk. Sinds 2024 ons bestond ze. En dan denken ze, nou wie kent dat? Nou, plus dit jaar aan de max komen als boerenbroedspaar. Er wordt een pleetzoet gedeeld, wat borrelzoet gedeeld. Dat is niet mis hier. Kijk eens, ik krijg er ook een in mijn hand. Komt je samen met ons borrelen? Morgen wel praten. Morgen is het zoiets om 2 uur 's middags. Mogen ze komen borrelen en om 4 uur is de receptie in het feestpaviljoen dit jaar. Daarachteraan, Beer en Bart. Dit jaar als Trek en Trace. En die zien verder te volgen. Niet alleen hier in de optocht, maar ook via de Trek en Trace. Dat begrijp je natuurlijk. De optocht loopt snel door dit jaar. Nummertje 5. Direct erachteraan zou ik willen zeggen. Wat ze zeggen, 6 keer 11, nog steeds een man voorop in het Kesselse Lines. Dan nemen wij de scepter in eigen hand. Ja, en dat wies natuurlijk nog het nummer van Patty Pam Pam. Direct Prinses, grote hit dit jaar tijdens de vastelovend. Ja, dat is dus, als het echt gevraagd wordt, dan wordt ze gewoon direct Prinses. Nou, ik ben benieuwd. Volgend jaar, als we 67 jaar bestaan, wie er dan prins of prinses van het Keverrijk wordt. Dit is natuurlijk onze eigen heerser Pim. Bekend van onder andere het Peenem Lies Festival, het LVK. Voorop in het Kesselse Lines. Maar volgend jaar misschien wel een prinses. Nou, er lopen heel wat verschillende soorten prinsessen rond. De Gooise prinses, de Preiprinses, de Haagse prinses. Maar ze lopen stevig door. Kijk, de prinses van 2026 is al gevangen weer. En dan ontbreken er een aantal nummertjes. Maar dan komt er nummertje 8 alweer voorbij. Als een ooi hoor. John Stoffels is dat. Dat heeft mij als eindselganger als ooi hoor. Nou, ooi hoor het uit er wel. Ah, kijk, ik dacht dat er wat nummers ontbroken, maar ooi hoor het nummertje 6 ingehaald. CV De Diek.
sorry, ik moet zeggen CV de Diek. Die hebben een redje bezig, want L1, ja, L1, goede journalistiek zou ik willen zeggen, maar zo nu en dan wordt er wel eens opgeblazen. Ik nog meer Kesselse rel. Er is te weinig gebeurd dit jaar, dus we hebben hier een aantal rellen op papier gezet. En dan kan je een uitzoeken, mij doorgeven, zorgen voor het komend jaar dat er rel weer in Kessel. Ja? Wat is ook eerste reactie? Nou, ik ben hier verbaasd over, want ik dacht dat in Kessel toch alles goed ging. En, Er gebeurt te weinig, toch? We hebben dingen op papier. lezen en dan huur ze van mij, ja? Oké, dankjewel. Ja, Elijn volgt de relletjes in Limburg op de voet. Dingen aan het zwembad in de stuur van de Lines. Natuurlijk onze Peter Gillis hier in Boulder. Maar ja, Kessel zet er volgend jaar ook op met de volgende rel. Dat regelt CV de Diek wel. En dan hebben we 100% inzet. Een kleine groep. Nummertje 9. En die zeggen, mensen maak ruim baan. De transitie van CV de Kevers komt eraan. En ik denk dat ook C zich weer hebben laten inspireren door dat nummer van Patty Pam Pam. Want ook C weer een drekprinses, als ze het zelf mogen zeggen. En dat nummer scoort niet van niks zo goed. Dat is leuk met de Vasteloven natuurlijk. Kunnen ze met zo'n dingen nog gewoon een beetje de spot drijven. En ik moet nog wel zeggen, in Vuelrieke is er nog steeds een man aan de macht. Een man bij de Kevers nog steeds. Wie weet wat er volgend jaar hier gaat gebeuren. Wat komt? Nummertje 11, op dat Prins Pim geen tijd heeft om te zingen, zullen wij zijn hits ten gehuren brengen. De kantiniers. Allemaal nummers van Pim hebben ze bezig. De Vastelovens hertenjager natuurlijk. Ja, dat wordt short hè. Het gevoel van geluk. Ja, met zijn medegenomen in de LVK-finale gestaan. Onze Kesselse trots, Pim van Wielijk, dit jaar aan de macht in het Keverriek. En kleur de wereld. Volgt op de voet. Achter het gevoel van geluk en Vastelovens hertenjager. Ja, ze zien er altijd zo aan uit, de kantiniers. Ze doen altijd goed hun best, ze maken er altijd wat moois van. En dit jaar ook met een leuke insteek weer, zeker. Daar achteraan 6x11, nummertje 12. Nou ja, in Kessel bestaat 7 Kevers dit jaar 6x11 jaar. En dat wordt groots gevierd in het paviljoen bij het kasteel. De poort wordt namelijk verbouwd. En dan is er een tent gezet in de tuin van het kasteel. En dan wordt het jubileum groots gevierd. En daarom de 6 11'jes hier in de optocht van 7 Kevers. Carnavalsmaandag. En heerlijk zunken. En dan wordt hier en door nog een klein shotje uitgedeeld door Spuit 11. Nummer 15, Einzelganger Jos. Er zit nog dit jaar, kent je mij allemaal de pot op. Ja, jaren meegedaan als Einzelganger. Ja, de laatste keer dat er mij uit en wordt je nog geen eerbewijs. Ja, dat gebeurt straks na de optocht. Dan wordt er uiteraard krijgt er een prijs. Dat is mooi, dat wordt eigenlijk geëerd in de tent. Ja, hij wordt absoluut niet in de tent, maar in de boete wordt al de optocht. Dan krijg je een eervolle vermelding. En hij heeft ook menig keer de prijs gewonnen, hè? Ja, het heeft heel vaak gewonnen. Maar het is nog met de vraag of roetje, want ongeveer 12 jaar geleden, toen zag er ook al het roetje uit. Dus er is een kans dat je dadelijk afschietnummer er gewoon weer terugkomt. Dat er toch volgend jaar weer bij is. Hè. Maar dat uit het er ook zo in elk jaar. Ja, dat is prachtig, dat is prachtig. Wel wil ze nog meer, zo'n mensen, daar moest het van hebben. Zeker, en dat is sowieso leuk in de optocht van Kessel. Altijd te verwijzigen, hier hebben we 7 de bankzitters, want uiteindelijk geen bankroute hier.
Ja, het kasteel bijvoorbeeld, hè. Dat is bankrood. Heb je de poort gaan ze verzoeken dat ze zorgen dat ze niet rood op de bank hoeven te staan? Oh, dat gaat wel lukken, want we zijn hier in Kessel, hè. Zodra het open is, dan gaat dat goed. Zeker. Nou, alles open. Dankjewel. Ah, mooi. De optocht van Steven de Kevers. En de plus erachteraan, nou, die hebben genoeg op de bank. Nou, ben maar niet bang, dan ga je dit erg goed. Ook nu de plus in Helje Dorp overgenomen. En dan ben ook plus Fico in Helje Dorp. Deze van Kiert Ram aan de pin. De bankzitters dit jaar. Die nemen een paar grote speulers uit Kessel mee in de optocht. Door middel van de banken. Ah, leuk wagentje hier achteraan, nummertje 17. Franse Defense Force. Ze zeggen, wij doen, ben maar niet bang, maar wij doen alleen maar pang. En ook hier weer alles opgeblazen. Ik vermoed dat ze ook vrijdag mee hebben gedaan met de kinderoptocht van Sjoel. En dat is zo'n leuke wagen was dat die dachten, we doen ook weer mee met de grote optocht. Dat gebeurt wel vaker. En daarmee blijven die optocht ook levend. Geef het de kinder goed door. Van jongs af aan leren. En dan blijven die optochten natuurlijk ook ieder jaar weer terugkomen. De goudboeren erachteraan. Kijk eens, zo leuk. Kinderboerenbroerloft. Springend op en neer op de wagen hier in Kessel. En daarachteraan Kiert Selke 9. Of tegenwoordig heet het gewoon Selke 9. Vroeger organiseerden ze de grote Kiersfeesten hier in Kessel. Tegenwoordig allemaal, of in ieder geval een groot gedeelte, aan de kinger. En ja, zoals ik zei, die moeten ook opgevoed worden met de Vasselomen. Dus die werden ook weer meegenomen in de optocht. Nu nog op deze manier. Maar wie ooit en wie groter ze werden, die meer ze zelf ook zo mogen inbrengen. En ze zeggen, alles in Kessel kleurt goud. Maar bij het kasteel ging het fout. Oei, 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 oei. Ja, het kasteel. Toch een heikel punt dit jaar in Kessel. Het kasteel de BV in ieder geval is failliet gegaan. Degene die het uitbaat en zorgt dat ze daar lekker gaan eten, gaan drinken. Dat is er niet meer. Het heeft het niet gehoord helaas. Maar het kasteel zelf, daar staat de gemeente gelukkig garant voor. En achter op de wagen bij een van de kinderen dit zaakje stinkt met een paar gouden drollen. Er wordt gevraagd om gouden tips. Het hertje van goud loopt voorbij. Nou, heel Kessel kleurt goud zoals je ziet. En ook gouden hertjes zijn aanwezig. Kijk eens. Daar hebben we ook de stum van goud. Kooibouten met de stum van goud. Hij probeert Pip te imiteren als kooi. Zie de stum van goud. Maar vandaag zingt het fout. Zoals ik zei, er is niet altijd een pier op te trekken. Namelijk wagen nummer 14. Komt achter nummertje 19 aan. Ze hebben Prins Brie de tweede. Als je dat vindt en Morel. Ze hebben de gigantische wagen gebouwd. Maaskantje. Imiteren ze hier nog wel eens een keer in de optocht. We hebben het wel eens voorbij zien komen. Maar ja, dat is nu al 10 jaar oud. Liefst 10 jaar oud. Maaskantje. Of in ieder geval New Kids. Die bekend zijn geworden door een Maaskantje. Veel tochtjes komen voorbij. Zwangere tienermoeders. Trainingspak aan.
zien maar filmers hebben goed haar best gedaan. En de muziek stijgt echt keihard. Het schoenen van deze wagens is, het kost natuurlijk altijd veel tijd om die wagens te bouwen. En dat is zonde als het dan al één optocht verloren gaat. Dus dit soort groepen die doen altijd in meerdere dorpen mee. Vaak wordt er dan gestart in Helje op de zondag, in Kessel op de maandag, wordt er morgen geëindigd in Echel op de dinsdag. We zetten ze natuurlijk allemaal uit hier bij Omroep PNM. Dus het kan dat je die wagens af en toe wat vaker voorbij ziet komen. Maar ja, dat is toch zonde als zo'n wagen voor één keer is gebouwd. Dat is toch schoner als ze gewoon 3 dagen achter elkaar op zo'n wagen staan. Lekker wat kan kloeken. En dat is toch de schoenen van Stelovend. Ik heb bij deze wagen gehuurd dat er decibelmetingen zijn gedaan. Bij de optocht in Helje-Dorp. Dan mocht je een bepaald volume horen op 10 meter achter de wagen. Ze hoorden dat nog op 50 meter achter de wagen. Nou, dat huur ik hier ook wel. Ze zien ondertussen al, wat zal het zien, 30 meter verder, maar huren nog steeds. En dat is misschien ook de reden dat hier nummertje 20, VC Nete Houten, wat afstand hult. Dus dat ze gaan minder last hebben van de muziek. Maar goed, de muziek mocht er wezen hoor. En ze zijn op non-actief. En op non de jus. Non-pakjes gekocht. Wat sinaasappelen eraan. En hup de optocht in. Ah. Daarachter Rammelensang. Oh joh, mij in Kessel. En ze kleuren de wereld. En ook dat is natuurlijk weer een verwijzing naar onze heerser. Prins Pim. Want hij heeft met zijn LVK-hit ook de wereld gekleurd jaren geleden. Doe dit jaar heerser over het Keverrijk. Ah. En Rammelensang is uitgebreid. Dus ze zien niet maar enkel met een aantal vrouwen, maar ook de kingen lopen dit jaar bij. En ze zien er allemaal samen prachtig uit. Kijk eens, dat is het trio van 2006. Ze zeggen de 3 topstukken van 6 keer 11 jaar CV de Kevers. Dus ik zei, dit is dit jaar een jubileum. En in 2006 zit het trio dus bijgedaan. En met de vrouwen er rondje mee. Hè. Dat is natuurlijk, dat huis staat niet alleen hè, als heerser en als adjudant. Daar moest ook steun van Toes van hebben. En die doen al jaren en jaren mee met de optocht onder de naam Trio 2006. Prins Kuip toen. Veerman. Samen met de gebroeders van Kessel. Hier zo hebben ze bezig. De bel van de Vos. 3. Het kreuken van de eerste jeugdprinses. En de legendarische draagtas van de Schlieder. Ah, wel leuk. Leuk dat ze die hebben opgeschoord. Nou, jonge jeugdprinses in Kessel, hè. En de beveiliging die zorgen wel dat het goed komt, dat er niemand aan die belangrijke spullen komt. Hier is het door naar we VC Netenbak en VC Altijd Get. Ook die hebben een prinselijke trio bij zich. Pim, Bart en Cas op de auto van Gries. En dit was wat de meneer er net over had. Hier kwam namelijk naar het Keivel Rauwgoed dat benzinestation. Maar nu komt er Nederland Keivel Rauw. Maar ook
Keihelle muziek goed. En dat wordt geroeid, dat wordt geroeid. Ze zeggen, de meulen staan nog op de plaats. De Keverberg is failliet. Webenvingers in een griesgebied. In een griesgebied wordt er gesjoekeld in de optocht van Kessel. Geroeid op de slot. Op de kruising tussen de IJsselstraat en de Beesterweg. Hij wordt volledig bezat nu. Door het Griezengebied. Wees je altijd kent en niet te bang. Ja, ik ga er wel zoen. Als we dan ieder jaar voor de optocht. Ze roepen net om net de wagen te snel rijden, dus dat ze dat helemaal te lopen. Ik wil weer te kunnen gaan roeien. Maar wat ik wil zeggen was, dat ik dat de schoen ving. En zo voor de optocht zo gans niet kostuum aanschafs. En dat kan ze natuurlijk ook jarenlang aandoen. Maar in ieder geval vanmiddag in de vierstand lopen er heel wat John Travolta's weer rond. Nou, in de verte hier we Gries nog voorbij trekken met Gries Lightning. En dan hebben we het trio van 2026. Aangemeld door Johan van Knippenberg. Bekend figuur hier natuurlijk in het Kesselse. Terwijl ik hier voor me zie dat er wat kleine snapjes Jägermeister in gezonken werden. Het duurt trouwens bij zo'n optocht. En deze drag queens voorop is het driedagtop. En als je het vreugd, prinses Ramona en als je dan Samantha en Priscilla, dan werden ze drag prinses. Hier ze bieden niet in het geweld van al die andere wagens. Maar ze hebben drag prinses ook hier op zo'n Patty Pam Pam. We hebben drag jongenzak, zeggen ze. En dan de Griekse zanger Pieke. Dit is een klassieker ondertussen in de optocht van Kessel. En de tijd dat het niet zo goed ging met Griekenland, met de financiën, daar hebben ze bedacht, weet je wat we doen? We maken de wagen, de Griekse nacht. We gooien dingen helemaal vol met zand. De toffel erin, we schminken als Grieken. Of ja, in ieder geval in de Griekse vlag. En ieder jaar doen ze met deze wagen bij. En daar staat op, met de carnavalstempel, Lub Jones bidden. Maar weet je, Griekenland binnen. Hier werden de omstanders weer hier na te spoten met wat oezoe. En ze hebben dus hun eigen prins Bride Tweede hoed geroepen. Finn Morel. De Boerenkamerooi, nummer 27. Kost 30 €, je komt niet op een tegeltje. Het enige wat ze kriegen is een kleine naamse melding bij een kunstwerk. Maar wie vinden dat niet kennen, dus bij ons kunnen ze echt op een tegeltje. We maken foto's terug op het tegeltje en we plekken ons vast op het oude hart van verbinding. En dan kun je straks zo de rond van verbinding in de vierstraat. Die deelsbuit als stuurlijk de vierstraat van de verbouwing is. Ze zeggen bij ons kunnen ze echt op een tegeltje. Ja, de kessels bijdragen aan de poort. Zorgen dat ze dat steuns voor een paar tientjes. Ik krijg alleen een naam door, een vermelding, maar ze zorgen dat ze echt op een tegeltje komen. De Boerenkamerooi, ook dit jaar natuurlijk weer aanwezig in de optocht met een grote groep. Kijk, ze nemen Polaroids. En als je op de Polaroid gezet bent, dan kun je zich toch echt op een tegeltje zodra er ontwikkeld is. Dat is Kees en Trace. Maar je net al Trek en Trace. Dit is Kees en Trace. Een kleine groep.
2 personen. Ziggo Seijen. Kees en Trace, gewoon Seijen. Ze hebben breaking news, de Vastelovens edition uitgebracht. Ja. Kasteel, Geit Kessel, Seijen van het kasteel. Pim en Chantal, gewoon die Seijen. De Meulen, Geit de Meulen Seijen van het dorp. De Poort. En we liggen in een wegzeijing met de Poort, zeggen ze. De Fico, sinds kort is de Fico ook geseijen. Ik heb nu ook een helje geneten van Basje Basman. De fluit het gewoon loopt. En de vorstenfunctie, Kessel in het zwoer met al deze zeiyingen. Maar is dat ook de reden dat we dit jaar 2 vorsten hebben? Of volgens hen leuk voor de afwisseling? Nou, dat is de vraag. Dat is de vraag hier. Wie? Kees en Trace. Daarachteraan groep 7. Ah, dat is leuk. Gans groep 7 daar met. Ja, die hebben denk ik tijdens de kinderoptocht al een zich verkleid, mij gedaan door. En dan dachten ze, dan doen we dat ook bij de grote optocht nog even. Dus ja, als er toch al werken is gestoken. Die zeggen 6 keer 11 van de viers, groep 7 Geit als een bies. Met z'n allen erbij, mooi verkleid. En daar meteen achteraan, VG het Pleugske. En een grote groep. Die zeggen deze tent draait goed. Dus een goed lopende tent zoals gezien. Dat loopt flink door dit tent. Stond op verdrongen. Ja, de tent dit jaar op het paviljoen. Natuurlijk gezet door zijn grote tentengigant. Het feestpaviljoen. Bij het kasteel. Omdat het in de poort dit jaar niet kost. Dat kost de 7 keer was niet terecht. Maar de tent draait goed. Kijk, dan wordt zelfs ongeveer getapt in ieder geval. De tap duidde neer, maar er werd wel gevraagd om gaan pils van de vrienden neer. En dan gaat de rol lukt ook mij in de optocht. Want de tent die draait goed. Oh, en daarachteraan kunnen we in een hoog tempo. Nummertje 32. Dat is Lia en Rianne Geel. Zeggen. Die gewoon op een hoge vaart voorbij in de optocht. Zeggen, eindelijk zien we compleet met onze greet. De briefjes wijden alle kantjes op, maar ze hebben goed hun best gedaan en die wagen er iets flink door. En dan als laatste, de enige wagen waar snoepgoed gestruimd moet gooien weer in Pelemaas. Dat zijn gewoon de regels. Hè. De regels die dit jaar nog verder zijn aangetrokken. Maar goed, de Prinswagen, dat is het altijd vies. Er wordt gestruimd met snoep. En het vorstelijk trio staat bovenop. Pim, Bart en Cas. En mijn langste wagen, de broer van Prins Pim. Ons eigen vorst. Ik heb geen rijen te stoppen, geen rijen te gaan. Met z'n warm. Toen die alles liep te kloppen, als hart te snel slaan. Met z'n warm. Gebeurde dat een keer. Aan het trek met de laatste wagen, met de Prinsenwagen. Pim, Bart en Cas. De optocht van Kessel weer voorbij. Vastelovend 2024. Carnavalsmaandag, de optocht hier in Kessel.
was een leuke optocht. Zo'n 30 groepen en wagens heb je kunnen zien. En bij Omroep PNM kunt je sowieso alle optochten uit Pelamaas en Bezel zien. Dus blijf lekker kijken en geniet ervan. Schöne vastelovend samen.